Ik ben Nico Randeraat, directeur van het Sociaal Historisch Centrum dat gevestigd is in Maastricht. En ik zit hier samen met Katrien Schaarlakens van Rivierpark Maasvallei. We zitten in café De Soester aan de Steenweg in Rekem. En we hebben deze plek niet voor niets gekozen, omdat in het zojuist uitgekomen jaarboek van het SACL een artikel staat dat ik geschreven heb. En dat gaat over de Steenweg en zijn geschiedenis. En met veel genoegen overhandig ik het eerste exemplaar hierbij aan Katrien. Dankjewel. Dankjewel. Katrien, kun jij iets meer zeggen over Rivierpark Maasvallei en onze samenwerking tot nu toe? Ja, graag. Ja. Het Rivierpark Maasvallei is een gebiedsontwikkeling eigenlijk, die zich uitstrekt tussen Maastricht, of de noordrand van de stad, en Thorn, aan beide oevers van de gemeenschappelijke Maas. En waarin landschap, natuur, erfgoed tot een hogere kwaliteit ontwikkeld worden. En ook duurzaam toerisme hoort daarbij. En wij hebben ook nog samen met anderen, het Maascongres georganiseerd. Een heel interessant congres om echt te gaan inzoomen op die relaties tussen mens en Maas in dit gebied. En daaruit is dan weer het plan voortgevloeid om een landschapsbiografie te maken van het Rivierpark Maasvallei. En daar begeleid jij ons ook mee in. Ik vind dat een heel mooi initiatief. En ik vind het heel belangrijk dat die landschapsbiografie een heel geschakeerd beeld gaat geven van het gebied. Waarin aandacht is voor heel veel verschillende relaties tussen de mens, het rivier en het omliggend gebied. Want dat rivierlandschap dat we nu zien is het resultaat van menselijk handelen door de eeuwen heen. Door allerlei ingrepen langs de oevers, door de landbouw, de handel, industrialisatie, noem maar op. Nu is er al best veel archeologisch onderzoek gedaan naar het verdere verleden. Mijn interesse gaat vooral uit naar de moderne tijd, naar de 18e, 19e en 20e eeuw. Gaan die in die landschapsbiografie ook een rol vinden? Ja, zeker. De geschiedenis van mens en Maas is eigenlijk het vervolg op eerst zo, zeg maar, de abiotische geschiedenis. Hoe hebben koude en warme tijden samen met de rivier de regio geboetseerd? Hoe is die mens daarin gekomen en hoe is die vervolgens zich gaan verhouden tot de rivier? En een lange lijn die in die biografie zal komen, zijn de pogingen van de mens om die rivier aan banden te leggen of op enige manier te controleren. En je ziet daar ook grote kantelpunten in. Een van die kantelpunten is bijvoorbeeld de toenemende bevolking, zeg maar in de middeleeuwen, waarbij eigenlijk het snoer van Maasdorpen wordt gevormd, aan beide oevers van de Maas. Allemaal hele rijke gemeenschappen eigenlijk, omdat ook de grond, de bodem heel vruchtbaar was, met heel intense contacten tussen de oevers en ook conflicten. En later in de tijd en in de eeuwen waar jij naar verwijst, zijn kantelpunten bijvoorbeeld ook de steenkoolontginning, die eigenlijk de gezichten doen wegdraaien van de Maas, want de steenkolen werden, zeg maar, inlands weggevoerd. De Maas verloor ook een economische functie omdat de scheepvaart niet langer mogelijk was. Die dingen kan je nog vrij goed lezen in het landschap, maar wat je minder goed kan zien, maar wel heel belangrijk is in het rivierpark, is dat die mijnen ook verzakkingen hebben veroorzaakt. De mijnverzakkingsgebieden, die nu heel belangrijk zijn geworden in het kader van hoogwaterveiligheid en die ook de beken en eigenlijk het fysieke landschap hebben verstoord. En een ander kantelpunt waar je zeker ook aan kan denken is de grindontginning, die altijd bestond. Elk dorp heeft wel een steenkuilstraat waar mensen kiezels namen om hun huizen te bouwen, om hun wegen aan te leggen. En in de 20e eeuw wordt dat heel groot, te groot. En dan komen er nieuwe inzichten, ook naar aanleiding van de overstromingen rond mens, Maas, de rol van grindwinning daarin. Ja, dat is inderdaad heel belangrijk, denk ik, om in zo'n landschapsbiografie ook aandacht te hebben voor zaken die misschien niet zo voor de hand liggend zijn, die mensen niet meteen associëren met een landschapsbiografie, maar die er toch echt in horen. Ik denk aan infrastructurele zaken zoals kanalen, bruggen en wegen. De Romeinen hebben hier al in hun tijd een heerbaan aangelegd die hier net achterloopt. Die verbinding over land is door Napoleon nog eens overgedaan met zijn route impériale, de Keizersweg.
En hier in Rekum liep die nieuwe Keizersweg vanaf 1812 dwars door landbouwgebied. Die werd eigenlijk naast de bestaande heerweg aangelegd. In sommige gevallen ging die zelfs recht door de huizen die er hier en daar in dat landbouwgebied stonden. En over die veranderingen die de Rijksweg heeft teweeggebracht, daarover gaat mijn onderzoek. En daar gaat ook dat artikel in dit jaarboek over. Is die Rijksweg eigenlijk ook bij jullie in beeld? Ja, zeker. Het is inderdaad een heel structurerend element in het landschap. Het zou jammer zijn om inderdaad die Rijksweg als een rand te gaan beschouwen van het landschap, omdat die eigenlijk midden in het landschap ligt, in de vlakte van de rivier. En het middenterras en de Hoge Kempen, ja, die komen daarna pas. Dus die Rijksweg die hoort erbij. Maar door de verstedelijking is die wel gaan werken als een barrière. En zijn er eigenlijk nog maar enkele plaatsen waar dat je nog een verbinding zou kunnen realiseren tussen de grote landschappen van de Maasvallei en de Hoge Kempen. En dat moeten we denk ik met z'n allen proberen te doen. Die plekken zoeken waar nog landschappelijke impulsen kunnen gegeven worden tussen de tankstations enzovoort in. Ik denk dat het belangrijk is om de ogen te openen voor meer alledaagse verschijningsvormen van het verleden. Voor de plaatsen waar we normaal met 70 km per uur voorbij razen en die we dan niet zien. Hier iets verderop langs de Steenweg zie je een zijgevel waarin de contouren van een huis te zien zijn dat er nu niet meer staat, maar voorheen wel. En dat een van de eerste huizen was die nieuw gebouwd werden langs de Rijksweg ergens in de jaren 1820. En ik probeer te laten zien dat deze steenweg, onze steenweg, ook een verleden heeft. Dat het toe doet, een geschiedenis die mensen verbindt, die hier wonen en werken en over de steenweg rijden. Hier en daar zal die steenweg, misschien niet hier, maar iets verderop, toch ook wel landschappelijke of erfgoedwaarde hebben. En als we dat duidelijk kunnen maken, dan denk ik dat gemeentebesturen, agentschappen of andere organisaties wat meer moeite zullen doen om ook dit soort wegen een aantrekkelijker aanzien te geven. Dus niet meer alleen grote aangeklede containers. Als er dan benzinepompen en grootwinkelbedrijven staan, zetten ze wat bomen en wat groen op de parkeerplaatsen. Die reclameuitingen, moeten die echt zo groot en alles overheersend? Dus mijn stelling is, een betere wereld begint bij de Steenweg.